Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Keram, New Energy Systems, Fennings Wooncentrum, Brandbier, Therme 2000 en Fred Rompelberg Bicycle Holidays. Met andere woorden, de jury accepteert die elleboog niet. Iedereen die iemand voelt die van achteren wil passeren, die doet gewoon van nature zijn arm een beetje opzij. Maar het zit er een beetje erin, je ziet het op de beelden ook, dat hij die arm heel even uitstrekt. En als hij op een gegeven moment door is, dan trekt hij hem weer naar binnen. Met andere woorden, het was niet nodig, dat elleboogje breed. Nou, ik denk dat het wel nodig is, want maar houdt hij zijn elleboogje niet breed... Dan komt hij ertussen. Dan komt hij ertussen. Dan vallen ze allebei. Ja, en dan rijdt hij zakant van de Je benen. zegt eigenlijk van, vriend, hier komen er niet tussen, dat kan echt niet. Want dan ga ik ook op mijn plaat. Dat zegt hij eigenlijk daarmee. Dat zegt hij daarmee. Ja. Dus Cavendish moet ik disqualificeren. Oké. Dat kan niet. Ja, nou, gebeurt nu niet. Toch hoor ik door Dylan Groenewegen, die zegt tegenover de NOS... ik vond dit geen reglementaire goede sprint. Hier ging het een en ander mis. En Groenewegen is toch een normale mannetje die wel houdt van een beetje cowboywerk in die sprints. Ja, maar, Dus als hij zegt, maar jongens, dit klopt niet, hier moet de jury iets van vinden. nee, maar goed, dat kan Groenewegen wel zeggen. Maar dan denk ik, ja, Van op Groenewegen moet gewoon sprinten en verder daar zijn mond over houden. Want Groenewegen, weet je, ja, die heb ik hoog staan. Hè. Ik ben ook een favoriet van Groenewegen. Mij Groenewegen wel eens zien sprinten. Weet je, die sprint helemaal... Die gaat ook van links naar rechts. Van links naar rechts. Abdou Shaparov van deze tijd. Nou, dat valt dan wel mee. Maar op het moment dat je voelt dat er iemand komt, dan ga je daarop reageren. Dat zal iedere sprinter doen. Tuurlijk, het gaat om de zege. Of het gaat om de plek die je op dat moment hebt bemachtigd. En Geert zegt dat juist. Als je een meter van de kant rijdt, die wil daar nog tussendoor. Oké. Dat kan gewoon niet. Onmogelijk. Dat moet je weten. Dat Oké. kan niet. Moedige poging, toch? Een moedige poging, ja. Als het ergens een gaatje is, dan probeer je hem te pakken. Het is een cowboy, die Cavendish, die doet dat gewoon. Ja. Weet je, die kijkt naar niks. Ja, en de ene keer lukt het en de andere keer lukt het niet. Ja. Maar ik zeg nogmaals, ik blijf erbij. We hebben in het verleden in de hippische wereld ook wel meegemaakt dat er eigenlijk iemand uit de wedstrijd gehaald werd van die bewuste dag. Maar het brengt heel veel discussie met zich mee en dat is absoluut niet goed voor de sport. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Keram, New Energy Systems, Fennings Wooncentrum, Brandbier, Therme 2000 en Fred Rompelberg Bicycle Holidays.